Hey, Mirella. Hoi. Theo, goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Ja. Kunnen we daarin? Jazeker, daar kunnen we in. Zullen we dat doen? Ja, best. Dan lopen we naar binnen. Ja. Jij hebt dit gegraven, Theo. Ja, Uitgegraven. nou, we hebben het met een kraan gedaan. Want dan krijg je een mooi inzicht hoe die grond is opgebouwd. Zo elk groen blaadje is een zonnepaneeltje. Dus die plant maakt, en gelukkig, de zon die schijnt, Ja. die maakt suiker. Ja. En een gedeelte van die suiker, die gaat zelfs via de wortels de grond in. Ja. En een handjevol grond zit meer leven in dan de mensen op aarde zijn. En dus je hoeft er eigenlijk niks aan te doen. Wij zijn hier niet bij nodig, eigenlijk. Wij als mensen niet. Nee, dit kan er gerust zonder ons bestaan. Ja, dat gaat door. Maar we bemoeien ons er wel mee. Ja, precies. En dat kan handiger, denk ik. Ja. Dit verhaal kan wel een kruiwagen gebruiken. Zo is het. En kruiwagen zit ook nog wat dieper, want we willen versnellen. En met de kruiwagen kun je 7 keer zoveel gewicht verplaatsen. Maar dan moet je het gewicht niet op de handvaten zetten, maar mooi Op het wiel. op het wieltje. Ja. Dus we willen versnellen. Zo is dat. Ja. Ja.